iets te dicht op hem, hè? Dus kan je hem niet goed geven. Je komt niet uit met je stappen. Ja. Kom maar. Ja, goed voor hem. Ja. Is tijd. 3 minuten. Ja. Ja. Niet meegeven, kom op. Goeie vooractie maken. Ja. Kom maar. Ja. Probeer strak in te spelen. Ja. Goeie 1-2 maken. Geef hem mee. Waarom doe je dit met je linkerbeen? Ja. Oké, jongens, als je dit zegt. Ik zie sommige mensen. Hallo. Even bij de mensen. Ik zie sommige mensen heel moeilijk draaien. Maar als ik aan deze kant de bal vraag eigenlijk.